8 vertochten in de internationale drugzaak bleven langer vastzitten. Dat maakt het Iepenbier ministerie bekend. Bij deze internationale drugzaak jet ook de cocaïnewaskerij in Oud-Woud. Daar is Aronetiesdie een invaldien, waarbij 3 Colombianen en 3 Nederlanders aanhouden binnen. Ja, de internationale drugshandel is een internationaal bedrijf. Mooi mensen die specifieke kennis nodig hebben om dat spul hierheen te krijgen en om het te fabriceren en geschikt te maken voor consumptie. Nou ja, dat weet net als niet. Die je wennen, dus met de mensen bij die daar doel hebben. En dat jouwt ik al om, dat we hier te krijgen hebben een internationale organisatie die een miljardenbusiness heeft en die dan ook zijn tentakels in Noord-East-Friesland uitstrutsen had. De maljen worden vertocht van grootschalige productie van cocaïne en de handel in ketamine en BMK, een verbindende stof die gebruikt wordt voor de productie van methamfetamine. Burgemeester Kramer is net verrast dat zo'n grote cocaïnewaskerij krijgt hiervan wordt. We weten natuurlijk dat het hier een landelijk en rustig gebied is, waarbij je in bepaalde locaties mooie gong in kennen zonder dat iemand het in de gaten heeft. Die mensen zijn gebaat bij rust om hen heen, wel ik ging gesodemieter, ging in bezwierschrift in Tjeën of zo wat, of melden hun om bij de lokale carnavalsvereniging. Die mensen zijn nog heel erg op zichzelf en die hebben nergens les van. Dus dat het hier ideaal is voor hun om hier hun te vestigen, dat leeuw ik wel. En dus in die zin vernuwt mij dat ik net. De vertochten moeten op 30 december voorkomen bij de Rietkamer. Die besluit dan of ze nog langer vastzitten blijven.